De hele tocht heb je er volgens mij al op zitten vandaag. Voor de kindervallei, Zwijtverleid. Hoe gaat het? Ja, het gaat behoorlijk goed. Ik zit nu op 38 kilometer, dus ik moet er nog 17. De laatste 12 daarvan zullen met Zweetverleed zelf zijn. En ja, de opbrengst is dus fantastisch, dus we mogen niet mopperen. Ik heb een beetje pijn in mijn benen ondertussen, maar het komt helemaal goed. Rustig aan en dan haal ik het wel. Dus ik begrijp zo'n 55 kilometer vandaag? Ja, ik heb natuurlijk wel ondertussen rust genomen. Dus elke 10, 12 kilometer neem ik een kwartiertje rust, zodat de benen kunnen herstellen. En dat betekent dus dat ik dan wel in staat moet zijn om tot 55 vol te houden. En wanneer denk je te arriveren? Hoe laat? Ja, ik probeer dus gewoon de laatste 12 samen te laten vallen met Zweetverleed. De deelnemers hier mogen 4, 8 of 12 lopen. Ik probeer dan die 12 te lopen, zodat ik gewoon regulier tijdens de tocht finish. En niet nog eens naar huis hoef te lopen. Oké, nou heel veel succes allemaal. Jij helemaal. Dankjewel. Even nog even wil vermelden, dit is dus allemaal ten behoeve van de buitenschoolse opvang van de kindervallei. Waardoor kinderen dus gewoon na school nog met hun vriendjes kunnen blijven spelen. Daar doen we het voor. Ik wil alle mensen bedanken die ons gesponsord hebben. We hebben dus sowieso al via deze actie €1500 ongeveer opgehaald. En de Lionsman zei toen net van dat we waarschijnlijk €30.000 voor Zweetverleed kindervallei gaan scoren. Dus dat is fantastisch. Oké, ja. Ik ga nu nog eerst even 5 kilometer lopen, want dan zit ik op 43 voordat Zweetverleed begint. Dan kom ik dus op kilometer 55 over de finish. Tot zometeen. Goed gedaan, man. Dikke zoen. Was het waard. Het was vermoeiend, maar het was het waard.